Gooi die armen maar even los. En dan doen we de front grab. Yes, het is dinsdag 4 uur en dat betekent een nieuwe video van de Gierige Gasten. Voordat we verder gaan, abonneer even op het kanaal als jullie dat nog niet hebben gedaan. Ja, hè? Zeker doen. Het is lekker weer. En dan zien we vaak dat in de parkjes alle sportschools willen buiten komen. Ja. En dus ik altijd denken, volgens mij kan ik het ook wel doen. Inderdaad. Dus wat wij dachten, we gaan even een leuke sportvideo in elkaar flansen. Als zijnde, wij zijn een sportinstructeur. Ja. En dan gaan we die online plaatsen. Kijken of we een officiële sportles kunnen leiden. Denk je nou echt dat mensen jou gaan betalen voor een, voor een sportlesje? Kijk hoe ik eruit zie, pik. Ja, hey Niels, als we jou aan het sporten willen hebben en zeker ook klanten willen krijgen, moet je natuurlijk wel een goede introductievideo hebben. We moeten even doen alsof Niels kan flaggen. Ja, dus ik zit zo vast en jij moet daar. Ja, die andere moet je dus ook hebben. Jezus ouwe, jij gaat een klasje volgen. 3-2. Leiden zelfs. Jezus ouwe. Hoeveel ben je? Oké, laat we ruilen. 80. Laten we ruilen. Tering die gozer is waar. Okay, gozer man, wat heb jij aan je handen joh? Jij hebt toch niet paal aan joh? Dat is een mis van jou. Oké, 3-2. Wat ga je doen, Jas? Of, dit is Niels. Je moet verder die kant op. Oh! Dus dit ziet er niet uit. We hebben nog een paar goede opdrukjes nodig. Die ziet er echt uit zijn debiel. Kan je dit ook iets gecontroleerder doen? Oké. Oh, teringjantje, dat doet pijn. Niels, wat gebeurt er? Ja, ik stootte mijn elleboog tegen mijn knie. Iets te snel. Dus echt even die goede Amerikaanse lach. Ik fit, jij fit, we fit. Wat, die is goed hoor. Dit gaat er helemaal niks worden zo. Ik fit, jij fit, we fit. Nou Joost, hebben wij al reacties? Wij hebben wel geteld 0 reacties op de video gekregen. Dat had ik wel verwacht. Ik had ook niet anders verwacht. Maar ik heb wel gelijk doorgeschakeld. Namelijk, ik heb gewoon eigenlijk nog een bericht eruit gegooid, maar dan zonder video. Waardoor wij nu 4 reacties binnen hebben gekregen. En die zijn er allemaal zo meteen om 12 uur. Oké, okay, ja, Niels toch? Moet aan de bak. Niels moet 4 mensen gaan drillen vandaag en fit gaan maken. Dat wordt lachen. Ja, man. Als het goed is komen er 4 mensen. Ik heb me precies niet voorbereid. Dus dat gaat wel gezellig worden. Je staat hier bij een boom. Te wachten op zijn eerste klant. Oh, daar is hij al. Je komt om te sporten? Yes. Hi, ik ben Niel. Renate. Je ziet er sportiever uit dan Niels. ja, we hadden afgesproken een tientje. Kijkjes. Ah, top. Ja. Thank you. Kijk, eerste geld is overhandigd. Yes, dit is de bootcamp. Hi, Neil. Niels heeft dus een Amerikaans sportman accent op aangenomen. Ik heb geen idee waar die vierde blijft, maar we gaan gewoon beginnen. Mijn naam is Neil. Ik ben vandaag jullie personal trainer. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. Ik wel, het is mooi weer. Het is nog niet super warm, dus bij mij is altijd lesson number one. In beweging blijven. Gooi die armen maar even los. En dan doen we de front grab. En dat. En even de front swing. Volgens mij is Niels nu al back af na de warming up. Nee, is het zwaar hè? Dan mogen we nu heel even snel rekken. Is goed hè, voor de lease. En dan gaan we zo even beginnen met een stukje cardio. En dan mogen jullie even 2 rondjes doen. Om dit grasveldje hier. Dit was de stretch. Oh, nu krijg je eerst de klachten. Wil je meer stretchen? Dan gaan we nog meer stretchen.
Ah, naar de linkervoet. Niels komt niet bij zijn voet. Niels is zo stijf. Zie je die goos die komt met twee handen bij zijn voet. En dan gooien we die armen even zo helemaal rustig naar boven, naar achter. En laat je vallen. Voet. En dan gaan we even twee rondjes doen. Oh, ik moet nu even echt shit gaan bedenken, want ik ben nu door mijn oefening al heen. Gewoon het hele grasveld hier. Ze rennen nu letterlijk op een voetpad. Ze hebben geen idee waar ze heen moeten. Ik weet wel één ding. Ik word nooit sportinstructeur. Ik heb totaal geen overwicht. Ik heb alleen overgewicht. Wat ik nu ga doen, ik ga jullie ook een aantal nieuwe oefeningen leren. Dus dat is deze, dat is de schaatsbeweging. Dat is de Swan Kramer, noem ik die. Dat is de... Wat is dit dan? Ik hoor hem zeggen de Swan Kramer beweging. Laag en omhoog, heel goed. Gaat beter en beter, hè? Wat zou je mee moeten trainen dan, Niels? Hij krijgt nu kritiek over zijn knie. Het ding is, en dat doen ze bij schaatsen ook, de front, die kan iedereen. De opzij, de side one. Maar dat is anders. Nu is het echt side. Maar hij deed echt schuin, een beetje schuin. Hij zegt dat het gewoon niet goed is voor je lichaam. Nee, hij zegt dat het slecht voor je knie, dat zie je ook. Ja, kijk, ik dacht dat hij iets te moeilijk was. Dus ik deed hem iets minder naar de zijkant voor jullie. Maar als jullie een niveau hoger willen, dan is het ook goed natuurlijk. Yes? Helemaal naar de zijkant? Gooi hem helemaal naar de zijkant. Hij blijft wel doorgaan. Gaan we door naar de volgende. En dat is de plank. Oh, de plank. Ga ze door, je kan het. Zet hem op. Opgeven is geen optie, no pain, no gain, come on. I want to see you sweat, because sweat is the cry of fat, come on Renato. Nu zit hij die gozer ook echt vol te drillen. Yes, I like your style. Yes, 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 ik doe lekker met jullie mee. Hou jezelf warm. Het is wel makkelijk geld te verdienen, hè. Oké, heel goed. Elke oefening doe meestal een set van 3 keer, niet 2 keer of 1 keer, is een set. Zo bouw je op. Die gast is er echt klaar mee. Cello weg. Zijn ze klaar mee? Cello weg. Ja, ik zou gebeld worden, want Ebony is bij de dierenarts. Is goed, nieuw gegaan. Ja, wat zij nu aan het doen? Zij moet gaan of zo? Hadden jullie betaald? Ja, je hebt betaald toch? Ja, we hadden betaald. Ja. Ik heb volgens mij geen geld. Jawel. Je hebt wel betaald. En wie had zij betaald dan? Ja, jij hebt betaald. Thank you, Renato. We zijn gewoon weggegaan. Ik ben echt nog geen 25 minuten bezig geweest of zo. Maar... En ze zijn oprecht gewoon weggelopen. Je hebt wel betaald gekregen, toch? Nee, die twee meiden die hebben absoluut niet betaald. En die gast? Die gast die heeft gewoon betaald. Dus die heeft een klein half uurtje voor 10 euro gedaan. Het was niet zijn beste half uur sporten, denk ik. Nou, toch even weer 10 euro verdiend vandaag. Hartstikke lekker. Ik moet heel eerlijk bekennen, ik was waarschijnlijk de allerslechtste sportleraar ooit. Maar dat maakt niet uit. Dankjewel, Martijn. Maar dat maakt niet uit, want als ik wel eens naar die lesjes kijk, denk ik, wat de fuck zijn ze allemaal aan het doen. Anyway, laat even weten in de comments wat jullie de allerslechtste oefening van vandaag vonden. Bedankt voor het kijken. Abonneer op het kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En tot volgende week.